Corona zorgt voor ondergewicht en ondervoeding. Mijn zoon heeft mij opgehaald in het ziekenhuis. Die heeft me in de auto moeten tillen. Ik was 9 kilo afgevallen. En verder in deze Zeeland nu vandaag. 23-jarige man vermoedelijk verdronken bij Breskes. En Dinja van Lieren slechts als reserve naar Tokio. Goedenavond. Niet te dik, maar te dun. Door corona. Zeeuwse diëtisten zien op hun spreekuur een flinke toename van Zeeuwen die door COVID-19 te veel zijn afgevallen. Een serieus probleem, zeggen de voedingsdeskundigen. Ik was 9 kilo afgevallen. Ik woog 74 en na IC 65. Meneer Boniface uit Sint-Arenskerke kreeg maart vorig jaar corona. Hij heeft op de IC 11 dagen aan de beademing gelegen. Toen hij wakker werd, was hij enorm verzwakt. Mijn zoon heeft mij opgehaald in het ziekenhuis. Die heeft me in de auto moeten tillen. En met mijn auto naar het gasthuis gereden, daar weer uitgetild. En toen ik daar na de afloop van de revalidatie wegging, toen kon ik zelf alweer in de auto stappen. Maar wel heel voorzichtig en gelijk met een rollator. Meneer Boniface, goedemiddag. Vooral zijn spiermassa was afgenomen. Hij kreeg hulp bij het aansterken van diëtiste Ilse. Ja, ondervoeding is eigenlijk dat je op dat moment niet voldoende voedingsstoffen, calorieën binnenkrijgt om je weerstand te behouden. Je ziet het meestal als onbedoeld gewichtsverlies, dus val je in een 4 weken tijd onbedoeld 3 kilo af. Dus daar heb je niks bewust voor gedaan. Dan spreken we al van ondervoeding. Meneer Boniface is niet de enige. Praktisch alle Zeeuwse diëtisten zien een toename van mensen die ondervoed zijn. Bij Alevo waren het in 2019 263 Zeeuwen, vorig jaar 299. En nu zo recht mogelijk maken. Een gevulde koek bij de koffie. En eigenlijk alles wat je anders niet moest eten, bij de naam worst en zo bijvoorbeeld, ja, dat moest je nu juist wel nemen om aan te sterken. Dus, ja. En dan maken we er 1,75,5 van. Er is nog een tweede groep die tijdens de coronatijd ondervoed is geraakt. Oudere mensen die weinig andere mensen zagen, soms verpieterden en slecht gingen eten. Ja, ze zijn eigenlijk maandenlang vereenzaamd, ze hebben niemand gezien. Dat vertaalt zich dan ook naar minder eten of minder goed eten? Ja, tuurlijk. Ja. Want als je eenzaam bent, dan kun je jezelf verwaarlozen. En je kunt maaltijden overslaan of vergeten te eten. Ja. Meneer Boniface is weer aangekomen. Mijn krachten zijn ook terug. Ik kan gewoon weer alles wat ik voor die tijd deed. Ja. Nou, dat is heel fijn. Ja. Bij de kust van Breskes is een lichaam gevonden, vermoedelijk van een 23-jarige zwemmer. Die raakte vannacht vermist na een nachtelijke zwempartij. Zijn vriendin sloeg rond 2 uur alarm toen ze hem nergens meer zag en hij dus ook niet meer het strand opkwam. Daarop is een grote zoektocht gestart. En net voordat die vanochtend vroeg werd gestaakt, werd een lichaam bij Breskes gevonden. Slecht nieuws voor dressuur-Amazone Dinja van Lieren uit Capelle. Ze mag definitief niet met haar toppaard Hermes meedoen aan de Olympische Spelen in Tokio. Dat komt door een administratieve fout bij de Internationale Bond, die Hermes per ongeluk de Duitse nationaliteit had gegeven, terwijl de 9-jarige hengst een Nederlands paard is. De Paardensportbond diende bezwaar in, maar kreeg vandaag ongelijk van het sporttribunaal CAS. Marlies van Balen, die eerst reserve was, schuift nu een plekje door in de ploeg. Die verder bestaat uit Hans-Peter Minderhout en Edward Gal. Dinja van Lieren mag wel met haar andere paard, Haute Couture, mee naar Tokio, maar dan wel als reserve. Bij veel huisartsen staat de telefoon rood gloeiend. Er zijn nog steeds veel vragen over vaccinaties, ook nu over vaccinatiebewijzen, waarmee mensen zo meteen op vakantie willen. De vakanties komen eraan, iedereen wil dat in orde hebben en dat maakt het extra druk. Terwijl huisartsen en hun teams een heel druk coronajaar achter de rug hebben, krijgen ze nu veel ongeduldige patiënten aan de lijn.
mensen hebben minder geduld. Dingen moeten sneller geregeld worden. En waar we normaal proberen toch mensen ook op andere manieren te helpen, is daar toch iets minder begrip voor. Ons team heeft ook net zo hard moeten werken. En wij hebben ook te maken gehad met ziekteuitval, met quarantaines, met collega's die voor elkaar moesten inspringen. Geen vakanties. Dus eigenlijk kan ik wel zeggen dat ons personeel net zo moe is als het ziekenhuispersoneel en aan vakantie toe is. Gewoon rust even. Een motivatiebrief schrijven als je een woning wilt kopen. Het is een pilot van Woongoed Zeeuws-Vlaanderen die een aantal van haar huurwoningen verkoopt. Woongoed wil met zo'n sollicitatieprocedure voorkomen dat starterswoningen worden opgekocht als vakantiehuis of als belegging. Voorheen was het zo, toen we nog zonder die sollicitatieprocedure werkten, dat mensen er gewoon op reageerden en een bod deden en die woning wilden kopen. En nu zie je dat je die eigenlijk al hebt uitgesloten op voorhand. De motivatiebrief is belangrijker dan de hoogte van het bod, wat een groot voordeel is voor starters. Er wordt nu zoveel overboden op de huizen en nu kon je echt met een brief wel laten zien wat je capaciteiten zijn en waarom jij vindt dat dat huis naar jou toe moet. Tot nu toe zijn de reacties van Woongoed en kopers positief. Volgens Woongoed kan de procedure ook worden doorgevoerd in de rest van Zeeland. Wie over Noord-Beveland rijdt, kan het bijna niet ontgaan. Een heel grote muurschildering op een loods van grasdrogerij Timmerman in Kortgene. De gemeente had de eigenaar gevraagd op de muur aan buitenstaanders te laten zien wat er nou in de loods gemaakt wordt. Wij maken hier veevoeding. En dan eigenlijk, ja, mag je dat veevoeding noemen, het grotendeels is het paardenvoer. Maar er wordt bij de grasdrogerij ook voer voor knaagdieren en kippen gemaakt van het plantje lucerne. Voor de makers van de muurschildering was deze klus een enorme uitdaging. We hebben eigenlijk nog nooit echt zo'n lange lengte gehad die je in één oogopslag kan zien. Want hoe lang is dit en hoe hoog? Ja, dit is meer dan 100 meter en 5 meter hoog. Dus echt een voetbalveld lang is die. En morgen moet de muurschildering bij de grasdrogerij in Kortgene klaar zijn. Er is een ware run ontstaan op reanimatiecursussen. Dat merken ze bij BHV Zeeland, waar deze lessen worden gegeven. De extra aanmeldingen, zeggen ze daar, zijn grotendeels het gevolg van het incident op het EK voetbal. Daar zakte de Deense voetballer Christian Eriksen plots in elkaar, waarna hij gereanimeerd moest worden. Geen ademhaling, ga reanimatie starten. Strek je armen en druk. 1 en 2, 3, 5, 6, 7. Het lijkt simpel, maar het is gewoon heel hard werken. En je moet natuurlijk ook op de goede manier reanimeren, want anders heeft het niet zo heel veel nut. Dus vandaar. Kan iedereen dat leren? Absoluut, absoluut, ja. Mensen moeten wel een drempel over, hè? Want het is nogal wat. Je bent met een mensenleven bezig. Dat is correct. Ja, je moet eventjes goed soms nadenken van, ja, wil ik dit, kan ik dit? Absoluut. Maar je kunt natuurlijk een heleboel meer, hè? Die hoeven niet in te reanimeren. Je kunt bijvoorbeeld ook bellen en andere dingen misschien doen om te helpen. Dus dat je kun je altijd goed nuttig maken wat dat betreft. Dus altijd hulp bieden. Het incident op het EK met de Deense voetballer Eriksen heeft gezorgd voor meer aanmeldingen voor de cursus reanimatie. Ja, zeker weten. Ja, het blijkt wel dat een heleboel mensen nu een reanimatiecursus willen gaan volgen. Dus je ziet toch van, ik kan ook jonge mensen overkomen. En ook iemand die topfit is. Dus het is nooit geen garantie. Je hoeft niet oud voor te wezen of ouder wezen. Dat incident heeft ervoor gezorgd dat jullie meer aanmeldingen krijgen? Ja, zeker weten. Er is echt een run erop. Ga door. Gedurende 15 seconden. De komst van de AED heeft veel veranderd. Veel meer mensen overleven nu een hartstilstand. Raak de patiënt niet aan. Houd afstand. Voor de AED zeiden ze dat het 8 op de 100 was. Die het goed overleefden? Ja. Ja. En nu? Nu ongeveer 4,25. Op de 100? Ja. Dus 3 op de 4 niet? Nee, dat is correct. Ja, want dan moet je ook goed beseffen dat dat ook zo is. Maar ja, doen we niks, dan weet je zeker dat het altijd 100% niet gaat lukken. Een grijze dag met regenbuien vandaag in Zeeland. Temperaturen net onder of net boven de 20 graden. En ook de rest van de week blijft wisselvallig. Soms zon, soms regen. En dat kan in de tweede helft van de week mogelijk wat onweer gaan veroorzaken.
En tot zover deze vernieuwde Zeeland Nu. Het is u ongetwijfeld opgevallen. Nieuwe kleur, een nieuwe vormgeving en nieuwe jingles. We kunnen er weer een tijdje tegenaan. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.